Goedemiddag en van harte welkom. We zijn er weer. Dag Tom. Hoi Harm. Alles goed? Ja, lekker bezig. Het is tijd om te snoeien, dus ik ben druk in de tuin bezig. Ik heb een paar honderd meter om heggen te snoeien, dus daar ben ik nog wel ik denk 2 weken mee bezig. Ik vind het heerlijk om dat zelf te doen. En ja, goed, dat is nou het taakje voor de komende tijd. Nou ja, mooi. Dan ben je in ieder geval even van de straat. Dan kan je geen kattenkwaad uithalen. Hè? Nee, dat is groot. Of erger, hè? Zoals in Iran bijvoorbeeld. Hè? Want wat vind je van de situatie daar? Want Ja, het nou, gaat niet de goede kant op, hè? wij hebben al verschillende keren gezegd, iedere week nieuwe verrassingen. Nou, vorige week toen wij dit gesprek voerden, toen wisten we nog van niks. En nu is het zo dat Iran militair gezien in feite al verslagen is. En dat idee alleen al, daar had ik me vorige week niet kunnen indenken. Nou is die oorlog nog niet over, hè, maar het is Israël gelukt om in 72 uur Iran zo hard te raken dat het eigenlijk al militair verslagen is. Dat betekent niet dat er niks meer gebeurt, want ze kunnen nog steeds wat raketten schieten. Maar Iran was van plan om 2000 ballistische raketten op Israël af te schieten. Het zijn er 250 geworden. En dat geeft al aan hoe groot het succes van Israël is. Ja, ben geen voorstander van die oorlog, maar als je hem zo voert, dan doe je het wel heel goed. Het punt is, aan de ene kant heb ik twijfel of Iran wel zo ver was met zijn atoomwapen. Aan de andere kant, Iran zelf heeft gezegd dat ze zo ver waren. Ja, en dan weet je dat als jij zegt dat je een land van de kaart wil vegen, een land wat nogal sterk militair gezien is, Israël dus, dat je iets kan verwachten. En ze hebben zich volkomen laten verrassen daar in Iran. Maar dat komt ook omdat Israël echt, maar dan ook echt alles stilgehouden heeft. Niemand buiten Israël was op de hoogte van dat ze dit zouden doen. Ook dat is al een prestatie, hoor. Ja. Ja, en het heeft natuurlijk wel allerlei consequenties ook weer voor beleggers natuurlijk. Hè? We zien onder andere de prijs van zilver. Die ja, schiet omhoog. Hè? Het is zo'n 10% erbij, in ieder geval de afgelopen maand al. Ja, het zijn wel forse bewegingen. Maar goed, dat komt voor ons niet echt als een verrassing, denk ik, Tom. Hè? Nee, dat zilver omhoog gaat, dat hebben wij eigenlijk ook al aangekondigd, vorige week zelfs ook. Hebben we het er al over gehad, maar we hebben het al vaker aangegeven. Eerst gaat goud. Nou, goud staat al op een all-time high of heeft dat al behaald. Dan zie je dat nu de interesse voor goud iets aan het tanen is en dan vervolgens zie je dat zilver komt. Ja, die winst van zilver is vooral in de Verenigde Staten voelbaar, want wij hebben het probleem dat zilver in dollars in feite noteert, dat is de basiskoers, en de dollar is 10% gedaald. Dus voor zilver is het voor ons nog niet echt een feest, maar voor de Verenigde Staten, daar zie je het wel direct dat daar toch al een fors herstel is. Ik verwacht zelf dat we dus ook voor zilver een nieuwe all-time high gaan zien de komende tijd. En of dat dan in weken of in maanden is, ja, dat durf ik niet te voorspellen, maar ik heb wel het idee dat we daar naartoe gaan. Ja, ik heb ook eventjes de grafiek van zilver eventjes opgezet. En ja, hier zie je gewoon heel duidelijk, we kregen overigens een koopsignaal bij zilver hier zo rond de 22. Inmiddels staan we op de 36, dus het is bijna verdubbeld. Dus zilver zit wat dat betreft aardig in de lift. Dat is ook wel eens anders geweest. We hebben hier ook een zilverprijs gezien, zo rond de 48. En kreeg hier een verkoopsignaal en hij kachelt helemaal terug naar de 14. Maar op dit moment ja, is zilver in ieder geval zeker weer, krijgt voldoende aandacht. En dat heeft natuurlijk deels denk ik ook wel te maken met de goudprijs, denk ik, die natuurlijk wel nauw gekoppeld is aan zilver. En de goudprijs is natuurlijk ook weer afhankelijk van alle onrust die er op de wereld is. En ja, ik vind het in ieder geval wel, ja, we hebben het natuurlijk al vaker erover gehad. Zilver is eigenlijk gewoon een turbo op goud. En dat heeft ook weer alles te maken met de verhouding tussen goud en zilver. Ik kan die ook nog eventjes snel laten zien. De gold-silver ratio. Historisch gezien is er een nauw verband tussen goud en zilver. Meestal is een factor 60 ten opzichte van zilver.
Op dit moment zit hij rond de 100, is dus wel iets teruggevallen. Het heeft ook alles te maken met het feit dat zilver dus een inhaalrace lijkt te zijn gestart. Maar wat verwacht jij verder van de zilverprijs als je hier naar kijkt, naar deze relatie, Tom? Nou ja, we zien dat de zilververhouding 100 was, nu 92. Ik denk dat hij nu naar beweging gaat maken naar onder de 80 en mogelijk zelfs richting de 60. Dat betekent dat of goud omlaag moet of zilver omhoog. En de beweging is nu dat ze inderdaad die beweging alle twee maken. Goud is nu ietsje terug, niet echt veel, hè, dat we duidelijk zijn. Ik geloof dat we nu 3360 staan of zo. Maar zilver gaat omhoog en juist dat is logisch, dat zagen we eerder. Eerst komt goud, daarna komt zilver. En ik zie nu in die vraag naar zilver, zie ik dus gewoon steeds meer vraag ontstaan. En ja, als je hier naar kijkt, deze beweging is dus omlaag, omdat dit die verhouding is. En ik verwacht dus dat die zeker onder de 80 gaat komen. Maar ja, wat ik al aangaf, of dat nou weken is of maanden, dat durf ik niet te zeggen. De onzekerheid in de wereld, die neemt niet af. Wij maken er grapjes over dat we iedere week een nieuwe verrassing hebben die niemand had verwacht. Dat is alleen maar omdat er zoveel onzekerheid is in de markt. En ja, dat is dan toch een reden om naar goud of zilver te gaan. Goud was natuurlijk al heel duur. En als je naar kijkt, van, oh ja, is op all-time high, ja, dan stappen mensen liever niet in. En dan zag je dat zilver achterbleef. Dan is het logisch dat mensen zeggen, van, oh, dan stap ik liever toch in zilver. En ja, ik begrijp dat, ik doe het zelf ook. Ik heb de laatste tijd wel fysiek zilver gekocht. Wel belangrijk om te zeggen, ik vind zelf, als je wil speculeren in edelmetalen, dan doe je dat of in goud of zilvermijnen of in ETF's, maar niet in het fysieke goud. Fysiek goud of zilver is wat mij betreft spaargeld. Een ETF die als onderliggende waarde goud of zilver heeft, is wat mij betreft papieren goud of zilver. En is geen vervanging voor fysiek, omdat die ETF, die heeft een belofte dat ze dat goud en zilver hebben. Maar die belofte kan ook een andere ETF zijn. En gezien de hoeveelheid ETF's die in omloop zijn, moet ongeveer 90% van die ETF's die eruit staan, moeten papieren beloftes hebben. Want zoveel goud en zilver is er simpelweg niet beschikbaar. Dus dat is mijn idee over, als je dan in goud en zilver iets doet, speculatief ga in aandelen. Nou ja, er zijn heel veel verschillende manieren, denk ik, om hiervan te profiteren van deze beweging. Want het lijkt vooralsnog in ieder geval nog niet ten einde. We hebben hier een koopsignaal gekregen bij goud op $1200. We staan inmiddels 174% hoger dan het koopsignaal. We zien overigens ook dat er de stop los, die trekken op die manier mee als een soort van vangnet onder de koers op 20% vanaf de hoogste slotstand, waarmee we eigenlijk onze winsten vastklikken. En mocht er dan ineens alweer een verkoopsignaal ontstaat. Heeft ook te maken, denk ik, Tom, met het feit dat er steeds meer geld wordt bijgedrukt. Daar hebben we het ook al vaker over gehad. De inflatie loopt steeds verder op. Hoe kijk jij op dit moment aan tegen de inflatie, Tom? Ja, de geldhoeveelheid neemt toe. En dat is een slechte zaak. Dat is niet 1 op 1 met inflatie. Want we hebben al eerder gezien dat er heel veel geld bij kwam en die inflatie niks deed. Dat is even het gekke. De inflatie ontstaat door onzekerheid in de markt. Dat mensen ineens zeggen, oh, ik moet weer snel van mijn geld af. Dan pas zie je die inflatie. Dus die omloopsnelheid van geld, die is belangrijk voor de inflatie. Op het moment dat die omloopsnelheid van geld niet toeneemt, en wat is een omloopsnelheid? Jij krijgt je loon. En wanneer ga je dat uitgeven? Nou, als jij dat op je spaarrekening zet, want je krijgt een zodanig loon dat je ook nog kan sparen, en je zet het rustig op je spaarrekening, dan is die omloopsnelheid van geld heel laag. In Nederland zien we dat dat nog zo is. Daarom is die inflatie ook niet zo heel erg hoog. We hebben nog gigantisch veel geld op spaarrekeningen staan. Zolang dat het geval is er niet zoveel aan de hand. Kijk, er is af en toe wel iets hogere inflatie en dat heeft dan meer met internationale gegevens te maken dan dat het met bijvoorbeeld de Nederlandse economie te maken heeft.
Maar die omloopsnelheid die is nog niet echt aan het toenemen in Nederland. Maar in andere landen, ja, soms al wel. Hè. In Rusland bijvoorbeeld hebben we dat gezien dat dat wel is toegenomen. Dat loopt nu weer ietsje terug. Turkije is ook zo'n land waar het heel snel is gegaan. En wat er dan gaat gebeuren is dat mensen hun loon krijgen en het direct uitgeven. Want je wil dat geld niet houden, want ja, dat wordt minder waard. En op het moment dat dat het geval is, dan zie je dat die inflatie eigenlijk een soort van een turbo boost krijgt en uit de hand gaat lopen. Nou, dat is bijna gelukt een paar maanden geleden, toen we naar de 10% inflatie schoten. Maar op dit moment zien we toch dat die inflatie eigenlijk afneemt. Maar er gaat wel het een en ander gebeuren, want economisch gezien staat het te zwak voor. En dan is het de vraag, wat gaat er nu gebeuren? En waarom staat het er zwak voor? Dat heeft alles te maken met de importheffingen door de Verenigde Staten. Over 1 maand, nee, over een paar weken zelfs, want het is maar op 1 juli, 1 tot 13 juli, dan gaat Trump weer aangeven van wat gaan we doen met die importheffingen. Ja, dan kan er weer paniek ontstaan. Dan heb je kans dat er iets met die inflatie gaat gebeuren. Maar de inflatie, vooral in de Verenigde Staten, is aan het dalen op dit moment. Ja, als ik hier, we hebben hier in ieder geval een grafiek gemaakt van de N3 geldgroei. En hier zie je toch duidelijk, hè, sinds 1970 ja, gaat het behoorlijk omhoog. Maar we zien echt een behoorlijke verstijling in die grafiek. Sinds 2010 komt er in ieder geval ontzettend veel geld bij. Dat geldt zowel voor euro's, dat geldt voor dollars, dat geldt ook voor een Vietnamese dong, waar ik op dit moment ben. Ik zal misschien nog eventjes voor degene die dat nog niet heeft gezien. Als ik naar de geldautomaat ga, dan krijg ik hier allemaal mooie briefjes uit met heel veel nullen. Dit is bijvoorbeeld 500.000 dong. En als ik dus 2 briefjes, dan heb ik alweer een miljoen dong. En als ik een hele stapel heb, dan ben ik dus multimiljonair. Nou, zoiets verwacht ik niet op hele korte termijn in Europa of in de Verenigde Staten. Maar het zijn wel ontwikkelingen die we natuurlijk gewoon in heel veel landen eigenlijk zien. Hè. Er wordt heel veel geld bijgedrukt, waardoor er op een gegeven moment steeds meer nullen worden geplaatst. Hè. Een voorbeeld dat je geeft, Turkije is daar een mooie van. Zimbabwe heeft daar natuurlijk ook wel een handje van. Om de geldpers behoorlijk in hoogste versnelling te zetten. Dus wat mij betreft is goud, zilver, vastgoed. Ik heb ook een aantal interessante vastgoedfondsen weer gespot afgelopen week. Dus als je daar meer over wil weten, laat even weten in het commentaar het woordje REIT. Dus afkorting voor Real Estate Investment Trust. Dus RIET, dan stuur ik je die eventjes toe. En natuurlijk ook cryptocurrency, ook een heel belangrijk. Ik zie overigens ook een vraag van Bart. Die vraagt ook, hey Tom, ben jij ook actief in Bitcoin mining? Nou, ben ik wel even benieuwd naar hoe jij daarin staat, Tom. Nou, ik ben daar niet actief in. Maar ik ben wel actief in trading. In onder andere Bitcoin. Dus ik ben er niet vies van om ergens in te traden. Dus daar doe ik wel in. Maar mining doe ik niet. Dat kost zoveel rekenkracht. En er zijn andere partijen die dat zo enorm grootschalig doen, dat ik daar niet meer zo in geloof. Dus nee, ik ben er niet actief in mining. Nee. Nou, ik doe het al een paar jaar en ik moet zeggen, ik vind het in ieder geval wel heel erg interessant. Onder andere qua rendement. Om op die manier gewoon steeds meer bitcoins te verzamelen. Je krijgt een vergoeding voor het minen. Eigenlijk verzorg je de infrastructuur. En ik denk dat het belangrijk is om enerzijds natuurlijk een mooi rendement te maken. Anderzijds ook een bijdrage te leveren aan de infrastructuur van bitcoin. En die vergoeding is interessant genoeg, want als het niet meer interessant is, dan stoppen de miners ermee. Hoe meer miners ermee stoppen, hoe groter de vergoedingen worden. Dus het blijft op die manier eigenlijk wel continu een wedstrijd. En omdat de vergoeding steeds kleiner wordt, het halveert elke 4 jaar, betekent dat ook eigenlijk dat de koers van Bitcoin daardoor eigenlijk wat omhoog zou moeten gaan. Omdat het anders gewoon niet meer interessant is om te minen. En als het niet meer interessant is om te minen, betekent ook dat het systeem niet meer zou functioneren. Dus iedereen heeft er belang bij om het systeem ook in de lucht te houden. Dus ik vind het in ieder geval een heel interessante manier, ook qua risicospreiding. Het heeft geen correlatie met de aandelenbeurs of met vastgoed. Ik zie ook nog een vraag van Badder.
Badder die vraagt, wat is jullie mening over zilver? Nou, we hebben het er net over gehad, Tom. Ik weet niet of jij er nog verder iets ook aan toe wil voegen. Nou ja, en we hebben het net erover gehad. Dus zilver zelf, fysiek als spaargeld. Zilver speculeren, zilvermijnaandelen. En ja, daar ben ik positief over. Ja, ja. En ik zie in ieder geval een aantal mensen die ook gewoon aangeven, rijdt in het commentaar. Dus hartstikke goed. Dus als je er meer over wilt weten, dan... Ik heb overigens ook een hele handleiding geschreven over de 30 ja, belangrijkste cryptomunten. Want voor heel veel mensen is crypto natuurlijk nog best wel iets nieuws. Waar ze weinig van af weten. En een bekende uitspraak van Warren Buffett is bijvoorbeeld ook gewoon: risk is not knowing what you're doing. Dus daarom is het belangrijk, denk ik, dat je goed verdiept. Ik heb daar destijds ook een boek over geschreven. De meest gestelde vragen over Bitcoin. Ik dacht, voordat zometeen mijn zoontje me gaat uitleggen wat Bitcoin is en wat een wallet is en wat mining is, denk ik ga gewoon vragen aan mijn klanten. Welke vragen heb jij nu over Bitcoin? Die ben ik allemaal gaan beantwoorden. Die ben ik allemaal gaan opzoeken. Ik heb daar een boek over uitgebracht. Ja, daardoor weet ik in ieder geval ook een klein beetje wat smart contracts zijn. Zaken die wat mij betreft met de blockchain, want daar zitten we wat mij betreft wel op één lijn net om. Op het moment dat het economisch een meerwaarde heeft, ja, is die blockchain technologie super waardevol, omdat je daarmee efficiënter zaken kunt regelen. En dat zijn denk ik hele interessante dingen. Dus als je daar meer over wilt weten, laat hem eventjes het woord crypto achter in de chat. Dan stuur ik je die handleiding ook eventjes toe. Ja, en als je niet in de chat kan, omdat je niet live kijkt, dan moet je in de beschrijving van de video kijken. En waar ik het nog over wil hebben, Harm, is de stablecoin situatie. Want daar is in Amerika nu het een en ander gaande. Er is een wet door de Senaat heen gegaan die aangeeft van ja, wij willen een stablecoin situatie creëren in de Verenigde Staten. Waarbij het wettelijk wordt vastgelegd hoe dat allemaal moet. En die wet, die is dus door de Senaat, die moet nu dus naar het congres. Daar zal die nog mogelijk aangepast gaan worden. En vervolgens, als die dan aangepast is, dan gaat hij naar Trump om getekend te worden. En ik denk dat die stablecoin-wetgeving, ja, die komt er. Daar ben ik van overtuigd. Ik ben alleen niet overtuigd of die er ongeschonden doorheen komt. Eerlijk gezegd hoop ik dat hij er niet ongeschonden doorheen komt. Ik hoop dat ze nog wat veranderingen gaan toepassen. Ja, want eventjes voor mensen die denken van stablecoin, wat is een stablecoin? Nou, Bitcoin is een beetje bewegelijk, is niet zo stabiel en fluctueert. Begon op 0,007 cent, staat inmiddels ruim boven de $100.000, dus het beweegt, maar vooral ook omhoog. En een stablecoin is eigenlijk bijvoorbeeld gewoon een digitale dollar. Je kan op dat moment met een USDC, dat is een van de stablecoins, kan je dus gewoon digitaal een dollar aanhouden. Kun je ook heel makkelijk die overmaken van Nederland naar Vietnam. Wat mij betreft het liefste, Tom, dat zou ik het liefste zien. Dus op die manier kun je dus heel makkelijk geld overmaken zonder dat je dus gebruik hoeft te maken van het traditionele bankaire systeem. Kun je dus gewoon, je kan ook je creditkaart eraan koppelen, waardoor je op die manier ook al je betalingen, doe je dan wel in de lokale valuta, maar wordt op dat moment gelijk verrekend in met je creditkaart, met je stablecoin of je bitcoin of welke coin je daar ook aan hebt gekoppeld. Als je veel reist, is dat zeker interessant. Dus ik merk dat daar toch behoorlijk wat voordelen aan zitten. Dus zie je nou even een reactie ook even van Bad. Die zegt, top, ik wissel eigenlijk al mijn euro's aan het einde van de maand om zilver. Ja, ik denk dat het is overigens geen advies om te doen. Hè. Dit is onze mening. Ook belangrijk denk ik om dat eventjes te benoemen. Maar ik denk inderdaad, ook als je kijkt bijvoorbeeld naar de ontwikkeling van goud en zilver. In 1933 werd voor de laatste keer een gouden tientje geslagen. Dat werd toen gedaan voor 10 gulden, omgerekend 4,5 euro. Op dit moment is de prijs van een gouden tientje zo'n 550 euro. Dus dat betekent als je het geld in een oude sok had gestopt, maar dan in de vorm van een gouden tientje, dan had je een aardig rendement gemaakt van zo'n 5,2% over de afgelopen bijna 100 jaar. Als je het geld op een spaarrekening had laten staan, Tom, ja, en je had dan nog eens een keer gekeken,
dan weet je volgens mij niet heel vrolijk. En dat Nee. is ook een van de redenen waarom jij vaak natuurlijk gewoon zegt, goud is in feite natuurlijk gewoon cash, is eigenlijk gewoon baargeld. En zoals het duizenden jaren heeft gefunctioneerd als geld. De rest is wat mij betreft fiat geld, is funny money, is een beetje monopoliegeld. Het is een papiertje met een paar cijfers erop. Maar ja, het is niet bedoeld wat mij betreft om daar waarde in op te slaan. Dat hebben we ook de afgelopen tijd gezien. Ook de grafiek die ik dus net liet zien. Daar zie je dus gewoon heel duidelijk. Als er heel veel geld in omloop wordt gebracht, dan neemt de waarde daarvan af. En dan kan ik me voorstellen dat Badder dan zegt van nou, dan heb ik liever een zilver. Want ja, er wordt nog wel steeds zilver gemijnd. Maar ja, er verdwijnt ook zilver. Hè. Wordt onder andere gebruikt dus in allerlei elektronische apparaten. Die deels gerecycled worden, maar niet alle zilver wordt gerecycled. Dus ja, wat dat betreft is ja, volgens mij een hele interessante belegging. Zie je, Badder die zegt ook nog een hele mooie gold, the king of money and the money of kings. Ook in ieder geval een hele belangrijke. Een koning zal zijn geld ook niet, denk ik, in funny money bewaren. Die zal er ook ongetwijfeld kiezen voor goud. Omdat je weet, ja, er is nu eenmaal een bepaalde hoeveelheid geld. En ja, als je wil dat je koopkracht behouden blijft, niet om rendement te maken, hè, daar is het wat mij betreft niet voor bedoeld, wel om te speculeren. Want als je bijvoorbeeld gaat kijken naar bijvoorbeeld een aandeel Coca-Cola, en je kijkt vanaf 1933 tot nu, hè, dan zou één aandeeltje Coca-Cola of 4,5 euro, om het een beetje te vergelijken met de huidige, zou ongeveer nu zo'n 75.000 euro waard zijn. Dus 550 euro voor een gouden tientje, hè, dus dat is eigenlijk gewoon die koopkracht. 4,5 euro nog steeds op je spaarrekening, waarschijnlijk met die 1 of 2% rente. En 75.000 euro als je dus in iets saais als bijvoorbeeld een aandeel Coca-Cola stopt. Of in het Dow Jones 30 bijvoorbeeld, hè, die ook al 100 jaar ongeveer meegaat. Dus ik denk dat het in ieder geval interessant is. Als je wil dat je geld meer waard wordt, moet je beleggen. Wat mij betreft goed gespreid over aandelen, maar zeker ook over vastgoed. Ja, en ja, ook wel bijvoorbeeld in grondstoffen zou je ook wel kunnen speculeren. Want wat er nu gebeurt bijvoorbeeld in Iran, Tom, heeft ook weer zijn impact op de olieprijs. Ja, nou, voordat je dat doet, wij hebben die stablecoin niet afgemaakt. Dus dat wil ik eerst even doen, want dat vind ik anders jammer. Ja. Die stablecoin, eigenlijk was het logisch geweest als de Fed een stablecoin had geïntroduceerd. Dat heeft de Fed niet echt gedaan. Er zijn wel andere partijen die dat hebben gedaan. En onder andere Trump heeft dat gedaan. En wat er nu dus gaande is, en dat is dat die wet er hopelijk niet ongeschonden doorkomt, is dat er een aantal dingen in die wet staan die wat mij betreft geschrapt moeten worden. En in die wet staan onder andere dat senatoren en congresleden niet mogen speculeren in de stablecoin, maar de president mag dat wel. Nou, dat vind ik al waanzin dat dat erin staat. Wat betekent dat Trump gewoon met zijn fraude wegkomt. Maar wat er ook in staat, nu nog, is dat de stablecoin-houders bij een bankfaillissement voorrang krijgen ten opzichte van andere houders van de spullen van de bank. Als jij een spaarrekening hebt, dan heb jij het geld bij de bank staan. Dat is niet meer jouw geld, dat is het geld van de bank. Als de bank failliet gaat, ben je in principe je geld kwijt, tenzij je nog een deel terug kan krijgen vanuit het depositogarantiefonds. En als dat leeg is, dan heb je pech. Dus spaargeld is geld van de bank, staat op de balans van de bank. Als dat nieuw voor je is, dan heb je nog een heleboel te leren. Ik voel dat mijn keel niet goed zit. Sorry. Maar nu komt dan die stablecoin. En nou zegt de wetgeving in de VS, als die erdoor komt, ja, die stablecoin-houders gaan voor anderen. Dus stel je voor dat jij spaargeld in dollars hebt, dan zou de stablecoin-houder voor jou komen als klant zijnde. Stel je voor dat jij obligaties bij die bank hebt, zou die stablecoin-houder ook voorkomen. Aandelen in de bank kom je daar helemaal achteraan. Dus dat is een hele rare zaak dat die stablecoin-houders zo worden voorgetrokken bij als een bank failliet gaat. En die stablecoin die is ontwikkeld door een commerciële partij, waaronder ook de Trump-organisatie een stablecoin heeft ontwikkeld. Dus ja, ik vind het allemaal wel
heel erg ver gaan door dat zo erin te zetten. En ik kan me niet indenken dat dat er zomaar doorkomt. Aan de andere kant, in het congres hebben de Republikeinen een meerderheid. En ja, ze zijn nog steeds helemaal weg van hun oranje Jezus. Dus het kan er doorkomen. En dat zou echt te gek voor woorden zijn. Ik hoop dat het niet zo is. Ik kan me indenken dat centrale banken juist zelf een stablecoin zouden willen invoeren om te voorkomen dat mensen dus naar die commerciële partijen gaan. Want, en dat is ook iets waar we toch wel misschien een keer over moeten gaan hebben, de dollarhegemonie van de Verenigde Staten staat hiermee ook op het spel. De dollar is voor de Verenigde Staten ongelooflijk belangrijk, want het is de wereldmunt. Handel in de wereld vindt plaats in dollars, voor het grootste gedeelte. En die dollars, die moet je kopen van de VS. En die maken ze aan. En we hebben net gezien in welke hoeveelheden ze aanmaken. Daar hoeft de VS niets voor te doen. Ze maken die gewoon aan en andere landen moeten die kopen. Dus die moeten daar veel geld voor uitgeven. En dat geld gaat naar de Verenigde Staten, want dat is de uitgever van die dollars. Dus dat is voor de Amerikaanse economie ongelooflijk belangrijk. Door die stablecoin-wetgeving wordt eigenlijk de dollar ondermijnd. En ze hebben nog niet door dat ze dat aan het doen zijn. En Trump zelf vindt die dollarhegemonie helemaal niet belangrijk. Daarom is hij ook met die importheffingen bezig. En het is hem nog nooit uitgelegd waarom dat zo belangrijk voor de VS was. En waarom normaal tekorten helemaal niet zo erg zijn voor de VS. Die belachelijk hoge tekorten wel, maar gewoon tekorten zijn niet zo erg als je die dollarhegemonie maar hebt. Maar goed, we gaan nu heel diep. Misschien moeten we het zo wel afronden dat we even naar de olie gaan, maar ik wilde dit in ieder geval even gezegd hebben. Ja, nou ja, ik denk in ieder geval dat het heel interessant is om daar de volgende keer in ieder geval even op terug te komen. Ik zie ook nog een vraag van Bart, die vraagt bijvoorbeeld wat is de impact van de ontwikkeling van USDC, dus een van die stablecoins, op Bitcoin. Nou, zelf denk ik gewoon hoe meer er in crypto wordt gehandeld, hoe beter dat uiteindelijk is voor Bitcoin. Dus de nummer 1 crypto op dit moment nog steeds veruit. Dat is ook, denk ik, waar heel veel mensen op dit moment, ook miljardairs, ook grote financiële partijen, beursgenoteerde ondernemingen, op dit moment hun waarde in opslaan in Bitcoin. En er komen ook gewoon nu ETF's die op de markt zijn, dus het wordt ook makkelijker om in die Bitcoin. Dus uiteindelijk denk ik dat alles wel gewoon bijdraagt aan een grotere acceptatie van crypto. Dus ik denk dat wat dat betreft dat het wel ook een positief effect kan hebben op de koers van Bitcoin. Ik denk zelfs dat andere munten nogal meer kunnen profiteren dan Bitcoin. Want een van de voordelen van die stablecoins is dat je dus jouw geld, waarmee je in crypto zit, in dat wereldje kan houden. Je hoeft niet je geld terug over te maken naar een bank om eraan te komen. Dus op het moment dat je zegt, ja, ik heb Bitcoin, maar ik wil eigenlijk Ether hebben, want ik wil iets kopen met Ether, dan kan je dat via bijvoorbeeld een stablecoin, kan je dat laten verlopen. Of je wil het naar Harm toe brengen, naar Vietnam, en je hebt Bitcoins, ga naar een stablecoin, en in de stablecoin maak je het over. Dan ben je ook af van eventueel, Harm zegt, ja, maar Bitcoin kan ik niks van kopen, dat wil ik niet. Doe mij maar Ethers of doe mij maar een ander muntje. Dus dan is die stablecoin, die heeft daar een nut. Maar zeker als dan die acceptatie hoger wordt van het betalen met crypto. En dat is nu nog steeds het grote probleem. Er wordt nog te weinig betaald. Maar als dat gaat komen, dan denk ik dat het heel positief is. Bitcoin is in feite, het is wat grofweg gezegd, maar het is digitaal goud. Het wordt gezien als zijnde vastlegger van een stukje waarde. Want je handelt daar niet in de zin van dat je iets ermee gaat kopen. Je gaat geen pizza meer kopen met Bitcoin. Dat doe je met andere munten. Maar je kan er wel in sparen. Zolang Bitcoin doet wat hij nu doet, en dat is eigenlijk na iedere daling weer stijgen tot een nieuw record. Is dat hartstikke interessant om daarin te sparen. Er zijn heel veel mensen miljonair mee geworden om dat zo te doen. Maar als je het wil gebruiken om dingen te kopen, ja, dan zijn andere muntjes daar veel geschikter voor. En die stablecoin is daarmee ook een heel aardig iets om te gebruiken. Die blijft 1 op 1 op de dollar. Ja, nou is even de vraag, wil je dat? Dat is natuurlijk ook het punt, want als die dollar minder waard wordt, dan wordt die stablecoin ook minder waard. Dus ja, eigenlijk zou Bitcoin
zou op de huidige waarde een hele mooie stablecoin kunnen worden, maar dan kan je er niet meer in speculeren. Maar op dit moment, kijk, op het moment dat je een zekerheid hebt dat die in waarde blijft stijgen, dan is Bitcoin beter om als stablecoin te dienen, want hij blijft stijgen. Alleen, ja, je hebt zelf mogelijk al gezien dat die Bitcoin enorme bewegingen maakt en gewoon de helft van de waarde kan verliezen. En dan is het iedere keer weer de vraag, komt hij nog terug? En ik heb al eerder gezegd, ik denk dat dit de laatste gang omhoog is. En ik weet niet waar het stopt, maar het kan nog heel ver omhoog gaan. Maar dit is de laatste keer. Na deze beweging heeft iedereen Bitcoin. Je schoonmoeder heeft het zelfs. En dan is die vraag weg. En dat maakt voor mij even dat ik het wat eng vind. Maar ja, goed, daar hebben we het al vaker over gehad. Maar dit is in ieder geval, die stablecoin situatie is gunstig voor crypto's. Ja, misschien nog eventjes laten zien, want je zegt er gewoon een stablecoin. Dit is de euro uitgedrukt in de dollar. En hierin zie je eigenlijk ook dat de euro ten opzichte van de dollar eigenlijk ook makkelijk halveert. In 2009 was de koers van de euro ongeveer 1,50. En die is op een gegeven moment gewoon helemaal teruggezakt naar de 96 cent. Nou, inmiddels krabbelt de euro weer een beetje op. Dus nou, misschien komt het nog wel goed met die euro. Ik heb daar wel mijn twijfels bij. Ik vind het overigens wel prettig als ik nu ga pinnen hier in Vietnam, dat ik dan minder euro's kwijt ben dan een paar maanden geleden. Maar feit blijft nu eenmaal dat ook de fiat munten zeg maar ook bewegelijk zijn, ook fluctueren. En hier zie je dus ook, als je dus inderdaad gewoon in een stablecoin belegt, dan heb je natuurlijk ook wel te maken met een stukje valutarisico. Dus als die euro oploopt, betekent het dus dat de dollar dus minder waard wordt. En dat betekent dus feitelijk ook gewoon dat jouw stablecoin ook minder waard wordt. Ik zie ook nog eventjes een vraag van Valerie. Die vraagt aan mij, Harm, als Bitcoin miner, hoeveel realistisch rendement per maand heb je ongeveer om en nabij, aangezien je al een paar jaar doet? Ik weet het niet precies, want dat hangt er ook een beetje vanaf wat de koers is van Bitcoin, dus ik hou dat niet helemaal bij. Wat ik dus als vergoeding krijg voor het minen is elke keer een stukje Bitcoin. Dus niet de hele Bitcoin, was maar zo'n feest. Maar elke keer krijg ik dus gewoon stukjes Bitcoin erbij. En zo'n machine gaat meestal iets van 4-5 jaar mee. En dus je bouwt eigenlijk gedurende de tijd bouw je Bitcoin op. En dan is het natuurlijk afhankelijk van de koers van Bitcoin hoeveel rendement dat eigenlijk is. Dus het is lastig om dat exact te berekenen. Ik heb afgelopen maandag daar ook een masterclass over gedaan met Michel Weijerman over Bitcoin mining. Om uit te leggen wat het nou eigenlijk is. En afhankelijk van jouw verwachting, als je verwacht dat Bitcoin omhoog gaat, wat ik verwacht, wat Tom verwacht, maar goed, wij zijn ook profeten van vlees en bloed, Tom, wij hebben ook geen glazen bol, maar dan zou je dus, met de Bitcoins die je verdient, zou je dus een heel mooi rendement maken. En er zit dus een bepaalde hefboom ook op ten opzichte van dat je dus nu gaat investeren in Bitcoin. Dus het levert rendement op. Want anders zouden mensen het niet doen. Het is geen hobby. Dus het is gewoon een systeem. En enkele jaren geleden kwamen er dus ook allerlei artikelen dat Bitcoin mining een van de meest profijtelijke manieren is om je geld daarin te beleggen. Dus vandaag niet helemaal een concreet antwoord, Valerie, excuus daarvoor. Maar in ieder geval levert het voldoende op om daarmee het systeem in de lucht te houden. Dus. Zou het over olie hebben? Ja. Lijkt mij een hele goede, want er gebeurt een hoop. Ja, nou, een van de dingen die natuurlijk, de grote angst die we hebben, is dat de oorlog tussen Israël en Iran de olietoevoer uit het Midden-Oosten gaat verstoren. Daar leek het even op toen 2 olietankers in brand stonden na de Israëlische aanval. Wat er bleek is puur toeval dat er 2 olietankers in aanvaring met elkaar zijn gekomen. Had niks met die oorlog te maken. Een van die 2 olietankers was van de schaduwvloot van Rusland. Die is in de brand gegaan. Maar de angst is nog steeds dat als die oorlog
toch escaleert, dat die kleine motorbootjes van Iran de straat van Hormuz gaan afsluiten. En dat zou een schok in de markt kunnen geven. Nou is het zo dat het maar niet zo logisch is dat dat zou gebeuren. Want op dit moment heeft Iran natuurlijk een beetje de pers mee voor wat betreft wij zijn aangevallen, wij zijn zielig. Als je die straat van Hormuz gaat afsluiten, dan gaan de landen daaromheen, Kuwait, Saudi-Arabië, Verenigde Arabische Emiraten, die gaan stijgeren, want dan kost het hun ook omzet. En ik weet niet of Iran zich dat kan en wil veroorloven, want dat zou een oorlogsverklaring zijn aan die landen. Ja, en als je al militair gezien in feite verloren hebt van Israël, dan wil je niet dat je buurlanden ook zeggen van, oh, maar nu je ons ook schaadt, gaan wij jou ook de oorlog verklaren. Dan ben je iemand die bijna knock-out is geslagen, ben je nog eens een keertje een paar schoppen na aan het geven. En ik weet niet of Iran dat aandurft op dit moment, want ze zouden daar geen weerwoord op hebben. Ja, wat heeft dan het afsluiten van die straat van Hormuz dan voor een zin? Dus ik weet niet of dat gaat gebeuren. Nee. Voor de olieprijs heeft het in ieder geval wel gewoon in ieder geval een positief effect. Ik heb hier eventjes de koers van Brent-olie opgezet. En de prijs van olie is de afgelopen tijd van zo'n $60 naar bijna 80, 75. Overigens moet daar wel dus bij aantekenen dat de koers van Brent toch nog wel steeds behoorlijk aan het dalen is. Dus ondanks alle verhalen destijds over peak oil, ik weet niet of je het nog kan herinneren, Tom, de olie raakt op. Nou, dat valt volgens mij nog wel aardig mee. Maar we zien dat de prijs van Brent-olie toch de afgelopen tijd behoorlijk aan het dalen is. Met dus nu in ieder geval een flinke spurt omhoog. En vooral natuurlijk gewoon vorige week met zo'n 11% in 1 week is natuurlijk gewoon echt een forse stijging. Maar ik zie nog wel steeds een patroon, Tom, van lagere toppen en lagere bodem. Dus hoe kijk jij aan tegen die ontwikkeling van die olieprijs? Nee, ik denk dat die weer omlaag gaat. Maar dat heeft dus te maken met mijn inschatting dat de straat van Hormuz niet afgesloten gaat worden. En dus die angst die er nu in zit, en die angst heeft de koers van 64 naar 75 gebracht, dat die angst er de aankomende dagen, zeker weken, weer uitgaat. Dus ik verwacht dat die olieprijs weer lager gaat, gewoon in lijn met deze dalende trend. Peak oil bestaat nog steeds, het is niet ineens verdwenen, maar wij zien nu dat de wereld zich in feite druk maakt over andere zaken. De olievraag blijft bestaan, maar het olieaanbod ook. En waar we eigenlijk bang voor moeten zijn, is dat er te weinig geïnvesteerd wordt in olie, omdat de vraag naar energie in totaal toeneemt. En duurzame energie die vraag niet eens kan bijhouden. Dus wij hebben eigenlijk nog steeds behoefte aan nog meer olie. En daar wordt niet in geïnvesteerd. En de pensioenfondsen en dergelijke investeren niet meer in dat soort bedrijven. Dus wij gaan zo meteen echt wel een probleem krijgen met de hoeveelheid olie die geproduceerd wordt en die we dus vragen. En dan hebben we ineens pico, hè? Maar dan op een andere manier dan we hadden verwacht. Het is dan niet dat er geen olie is, maar er is wel olie. Alleen we zijn aan het verzuimen om te investeren daarin. En dus kunnen we niet op tijd erbij. Dus, en dan weet ik niet wat er gaat gebeuren met de prijs. Dan heb je kans, maar dat is op de langere termijn, dat die vraag naar olie, omdat die blijft toenemen, dat die toch ervoor gaat zorgen dat die olieprijs heel veel hoger gaat worden. Maar dan zijn we wel met een andere analyse bezig, want dat heeft dan ook weer te maken met wat voor energiemix gebruiken we. En als die olie te duur wordt, dan zal je zien dat andere delen van de mix interessanter gaan worden. En dat kan die olieprijs dan weer lager maken. Dus het is niet zo 1, 2, 3, maar voor de korte termijn verwacht ik dat de olieprijs gaat dalen. Ja. Overigens, weet je hoeveel ik betaal hier aan de pomp in Vietnam voor een liter olie, een liter benzine, Tom? Ik zal je eerlijk zeggen, ik wil het niet weten. Nou, dan zal ik niet zeggen dat het onder de 70 cent is per liter.
Ja, daar was ik al bang voor. Maar goed, ik rij op gas, dus in Ja, die zin, ik heb net voor 66 cent per liter getankt, gas. Dus ja, je hebt me er niet helemaal mee, maar ja, de benzineprijs hier, ik neem aan ergens tussen 1,80 en 2,20, ligt eraan waar je tankt. ja. Maar dat is dus deels omdat natuurlijk meer dan 60% is belasting hier. Ja, dat merkte ik ook. Ik was een paar weken geleden eventjes in Nederland nog eventjes. En ik moet zeggen, ja, vroeg me af of dat nou een notering was in euro's of in dong. Maar het was toch in euro's. En ik dacht van, nou, ik ben toch wel blij dat ik normaal gesproken toch tank en betaal in Vietnamese dong. Dat is aanmerkelijk goedkoper tanken, merk ik, dan in Nederland in ieder geval. Of in Italië, waar ik ook even een paar maanden weg geweest. Dus zijn er verder nog punten die wij moeten bespreken, Tom? Ik zal Hebben even wij kijken. de Nee, belangrijkste dingen gehad? we hebben het allemaal gehad, denk ik, wat mij betreft. Tenzij er nog vragen zijn, maar dan kunnen we daar naar kijken. Maar mijn onderwerp heb ik in ieder geval gehad. Ja, nou ja, ik denk het ook. Volgens mij, volgende week zullen we waarschijnlijk weer een nieuwe verrassing mogen bespreken. Want ja, in deze wereld staat het bol van de verrassingen. Er is altijd weer wat nieuws te doen. Trump houdt ons lekker bezig. En ja, nu ook natuurlijk gewoon de oorlog. De olieprijs, zilver, uranium is natuurlijk ook een interessant thema. En laten we ja, zeker ook de ontwikkelingen met de stablecoin zeker op de voet volgen wat daar gebeurt. Ook de plannen om bijvoorbeeld buitenlandse investeerders in Amerika zwaarder te gaan belasten dus over de dividendbelasting. Kortom, er zijn wat dat betreft een aantal ideeën. Trump heeft volgens mij elke dag wel een paar nieuwe ideeën. Niet altijd even goed. Maar ja, hij denkt, ik gooi er gewoon een paar in de lucht en kijken of er misschien nog wel een goed idee bij zit. Dus we gaan het volgende week wat mij betreft er weer over hebben. Tom, Dat is mag ik goed. jou ontzettend bedanken voor, ja, wat mij betreft weer een interessante podcast. We hebben volgens mij in ieder geval weer een aantal interessante dingen gedeeld. Wat er deze week allemaal gewoon speelt. En ook leuk altijd om de vragen van mensen ook gewoon te zien. Als je vragen hebt, ook volgende week. Stel ze gerust in de podcast en dan geven we daar ook gelijk antwoord op. Dus wat mij betreft graag tot de volgende week. Elke donderdag 12 uur op LinkedIn. Dankjewel Tom. Houdoe. Houdoe.